De boer zoekt vrouwstwarm, zal naar de finale juster waar wij wat lezen gaan. Het is nog waarom naar de dijstige zaken bij de kapsalon in Wommels. En Rimke mij naar man voor stiekem gedoog eindelijk vrij praten. Ik vind dat als een leugentje, dat is natuurlijk net zo heel leuk. Ik zie horen mijn beppe en mijn ooms en tantes en zelfs mijn burn dat ik het eigenlijk toch wel geheim wil houden. Omdat ik het moeilijker voor hun te maken. Maar ja, dat is natuurlijk net een leuk gevoel. Maar ja, sommige dingen moet even voor het goede doel. En nou weten ze het alle keer. Gelukkig. Goed 1800 brieven keer stom van Rimke. Voel ik. Ik zou het ontzettend gaaf vinden, leuk als jij hier blijft. Nou, ik blijf heel graag. Ik vind je echt een onwijs leuke meid. Maar bij de reunie is het stel net meer zo wis van de zaak. En ja, een soort van twijfel. Ik bedoel, we zijn alle twee niet tot over ons oren verliefd. Ik al binnen de twijfels. Tom en Rimke praten na rond het wel regelmatig aan. En dat moest in het geheim. Dus toen Tom met een zinnebril en een moeds op terugbalk. Het wemplak van Rimke. Nou, zie ik ook even een keer geweest. Dus, mijn juffrouw die is op vakantie hier. Dus dat geluk hier ik. Dus nee, je kocht niet ook en je soort. Ja. En dat Rimke op beziet ging wat Holland, hier de twee echte techniek om de bolje in het onwisten te litten. Ik riep gewoon steeds zien lood binnen en dan de deur het dicht. Nou ja, en dan hopen dat er niemand op bezoek komt. Ik al hadden twee nog net echt een relatie, toch zocht Rimke mijn goed gevoel waarom op haar boerzoekt-vrouwavontuur. Ik heb er echt geen spijt van dat ik meegediend heb. Een heel mooi avontuur en ja, heel bijzonder. Heel bijzonder om dit mooi te maken.